ben je een soort dingen aan het maken of of vergeet het over? Kent je het programma? Ja, natuurlijk. Ja, weet ik niet. Ja, Je zegt, tuurlijk, je zegt ja, natuurlijk. Ja, natuurlijk. Dat bestaat al heel lang niet meer, hè? Nee? Nee, dat was vroeger. Vertel, ik snap niet wat Ja, precies natuurlijk, was vroeger toch een programma. Ah, ja. Ja, natuurlijk. Nee, maar onderweg, dat Nee. zeg je zo vanzelfsprekend van, wie kent het niet? Ja, ik ken het wel. Ja, ik kom uit Limburg en ik kom uit Roermond en het is Bino Venlo. Dus ja, dan kennen we het wel, hè. Oh, Roermond, Bina, Venlo. Dat ze het in Venlo niet huren. Of in Remung. Remung, ja. Maar ik heb nog steeds geen antwoord op de vraag van, Nee, ik ben niet wat op- doet deze ik ben- Roermondenaar in Wielen? Ik ben hier op klantbezoek. Ah, Ja, ik zit in even zonder reclame te maken. Wat voor... koffiebranche. Oh, kijk! Ja, lekker hè? Ja, nou ja, koffie is sowieso lekker. Ja. Maar dus bonen... Ja. Apparatuur, totaalconcepten. En wie komt ze in de koffiebranche? Is dat was vroeger al een druim wie het een jong of 12 waard? Onder andere, dat heeft alles met beleving te maken. Ik heb altijd in de horeca gewerkt. Dus, en 15 jaar in de wijn. En van de wijn naar de koffie. Ik had twee passies, wijn en koffie. En ja, nu is de koffie aan de beurt. Wijn en koffie, maar ook een opleiding gehad in de wijn? Horecaschool. Ja. Oké. En in de wijn mijn Sven-diploma's en wijnbrevetten. Ja. Ja. Sven-diploma? Ja, zo noemen ze dat hè. Stichting Wijn Educatie Nederland. Oh, zwem! Ja, ik dacht zwem. zwemdiploma. Nee, geen zwem. Nee, geen zwem. Kreeg ze dan ook zo wie vroeger van die embleempjes die ze op de zwembox kent? Ja, zoiets. Zo van, ja. Maar mag ze dich dan sommelier nemen of niet? Ja. Ja? Ja. Wauw. Maar nu ben ik barista hè. Ja. Dus van sommelier naar barista. Oké, dus de perfecte tas koffie moet bij die goede vingers kunnen komen. Ja. Nee, die komt eruit. Oh, geweldig. Ja, die komt eruit. Maar Tuurlijk. dus, dat betekent dat ze zich ook in een echte Limburger is begonnen hier in hart en nieren. Absoluut. Dat zus ze eigenlijk, amper. Ja, ik doe ook mijn best. Oh, dat is een streng dieet van alleen wien en koffie. Onder andere en heel vroeg op de fiets springen en dan het bos in. Ja. Ah, oké. Dat is wel een hobby van mij. Ja. Hestigt dat dan ook als, want we zitten net in de auto en twee van de drie, de mensen thuis mogen zelf rooien welke twee van de drie dat zien, hebben ook wel iets met fietsen. En als we dan hier rondrijden, dan, dat is een leuk heuveltje. Het is een en fantastisch gebied om te fietsen, ja. Dat is echt super hier. Echt. ook wel eens gedaan. Ja, zeker. Ja? Tuurlijk. Toertochtjes en zo. Ja, fantastisch. Ja. Binnenkort Limburgs mooiste hier in de omgeving. Oh, kijk. Ja. Maar dat weet Sticht toch ook? Nou ja, ik heb altijd een heel dubbel gevoel bij dat soort dingen. Aan de ene kant is het natuurlijk enorm leuk om zo'n tocht te fietsen. Alleen die tochten die hebben wat mij betreft maar één heel goed nadeel. Het is altijd zo druk. Ja, dan hebben ze de verkeerde tochten. Ja? Ja, ik kon nog niet vertellen wat de verkeerde is. Maar er zijn ook heel veel tochten waar heel veel toeristen en papa's met de kinderen komen. En ja, dat zie je allemaal niet op. Ja. Maar het is wel echt een professionele tocht hebben. In België zijn heel veel professionele tochten. En daar is het dan niet zo druk? Niet zo druk, nee. Dus dan wordt ze niet onder de voet gefietst door andere Nou deelnemers ja, aan de goed, de tocht? kans is natuurlijk altijd aanwezig, maar iets minder. Heeft zich dan liever niet zoiets van, ik zou dat parcours wel willen fietsen, maar dan een keer gewoon lekker alleen of met een paar vrienden of zo? Nou Nee? ja, kan allebei. Ja. Wist zich dan ook zo immers te zien PR's held qua tochten? Nee, niet zo'n Strava of een, nee, dat doe ik niet zo, nee. Geen strever met Strava. Nee, gewoon lekker fietsen en kilometers maken. Hey, even terug naar want ja, kijk, we zien ook echt de Limburgse wat dat betreft. Ja, Jo staat alleen maar te knikken en te grijnzen en zo. Vooral als we het over Wien hebben, hè. Wil fietsen? Ja, oké. Dat is misschien wat anders. Ik denk dat het geheim nou in Zier is. Nee, maar ik zeg van, ik ben in de horeca opgegroeid. Zei ze dat nou net? Ja, best wel, ja. Ook van toezoek meegekregen? Nee, niet van toezoek, nee. Nee, eigenlijk door een vriend ingerold eigenlijk, ja.
die vroeg ik van, kun je mij helpen in de zaak? Kom eens of zo? even op het terras werken en even helpen. En toen was ik 14 en toen ben ik op mijn 16e naar de middelbare horecaschool gegaan. Nee, toen was ik 18, sorry. Middelbare horecaschool gegaan in Heerlen. Ja, dan zit het erin of het zit er niet in. Ja, Maar en goed. Maar toen was werk en privé wat moeilijk te combineren. En toen heb ik een keuze gemaakt. waarom was dat moeilijk te combineren? Nou ja, als ik s'nachts om 3-4 uur toesprums en die vrouw zit die een zo'n fles te geven, dan denk ik, ja, ik wil mij ook wel zin opgroeien. Want je bent eigenlijk altijd in het werk als ander vrij hebben natuurlijk. Ja, maar hoeveel mensen zien er niet die keuze niet maken? En die wel voor hun carrière gewoon en dan op een gegeven moment in de gaten kriegen van ja, ik heb eigenlijk van alles gemist. Ja, dat is een keuze. En dan is het te laat. Ja. Dat is een besef of een keuze of een, wie is het nummer wel eens. Nee, maar die komt wel op mijn geheugen als iemand die heel duidelijk wel weet wat hij wil en wat hij niet wil. Ja, dat is ook zo, ja. En ben je nog altijd samen met die vrouw met het kindje met de fles? Nee. Niet! Onder andere ook daardoor. Door! Onder andere, ja, tuurlijk. Door schade en schande eigenlijk. Nou, niet schade en schande, maar het is wel wat ik zeg. Het is wel, de leven langs elkaar afgegaan. Ja. Goh, kloten. Nou ja, wat is kloten? We hebben allebei een brak van een zoon, dus dat is toch fantastisch. En dat gaat goed? Zeker. Ja? Ja. Die al dus een 16. Hey! Ja. Ja, volgens mij zien we ongeveer dezelfde generatie. Ja. Dus leuk lekker toch? aan het pieberen. Leuk toch? Ja? Ja, het leuk heet, toch? ja, absoluut. Absoluut. Het heet zijn chauffeur en zijn oordelen. Maar Duits ook wanneer zussen hem? Ik weet niet hoe het komt. Toen ik 14 was heb ik hem losgelaten. Ik zei, als ik naar pap komt ze niet. En nu komt er heel vaak, dus prima. Oh, dus je hebt geen afgesproken... Dat was wel, maar toen hij 14 was had hij zijn vriendjes bij zijn moeder. En toen had ik gezegd van, laat hem gewoon lekker door. Ja, anders haalt ze hem uit zijn comfortzone. Precies. Ja. En hoe ver woont... wie had het? Bram. 10 kilometer woont er van papa af. Ja. En, in de praktijk kennen dat fietsen of... Ja, alleen fietsen is niet zoals ik denk. Jammer, maar helaas. Hey, en wat duidt pap met Bram? Zo, wat zijn de leuke dingen die ze met hem duidt? Nou, van alles. Wie doet komt toe, zo huishoudelijke dingen als het in de tuin gebeuren, dat. Maar we zijn ook naar New York geweest in januari. En, dat soort dingen. Of met tentje naar Ardennen. Of naar het zwembad. Ja, gewoon. Van alle meer tattoos? Van alles wel, ja. Wat is het voor een jonge man, Bram? Nou, dat is wel rustig. Maar ja, ook wel van die oetspatmomenten. Maar ja, dat is wat ik bedoel, hè? 16 jaar aan, ja, die hormonen we gaan ontdekken, hè. Het gebeurt er allemaal. Maar liep het dan ook wel veel op die? Want die komt op mij ook wel over als een rustig type. Ja, maar hij had ook momenten. Die kan ik nog een beetje indammen. Dat heeft met leeftijd en verstand te maken. Natuurlijk. Ja, als ze 16 is, dan denken ze van, hé, wat gebeurt mij allemaal? Toch? Ja, absoluut. En hoe ga ik daarmee om? Heel veel first time moments. En natuurlijk, omdat hij 16 is, heeft er nog nooit een druppel alcohol in zijn leven gedronken. Want dat mag niet. Nee, dat mag niet. Maar hij woonde in een dorpje Binair en daar staat een hele grote bierbrouwerij. Oh, maar dat mag ze zeggen. Dat mag ze zeggen. Brand en neer mag ze zeggen. Zo. Dus dan wordt het door met... Hij zou wel eens een keertje genipt hebben, laat ik het daar wel. Ja. Maar dat vind ik wel niet erg. Kijk, als het benippen blijft, dan zit ook een beetje bij het ontdekken van... Maar vindt u dat iets, die passie van dich voor koffie en wien, boeit hem dat iets of is hij met hele andere dingen bezig? Ja, wel, dat boeit hem wel. Hij is ook een beetje horeca-minded. Hij wil kok worden. Godsamme. Lastig voor mij, maar hij moest vooral doen wat ze gelukkig van wil. Dus ik stimuleer het wel, maar lastig voor mij. Want ik weet ook wat de negatieve dingen Juist. Ja. Dus aan de ene kant, toen hij die... wanneer maakte hij dat voor het eerst kenbaar, dat de kokkoe weer is? Is dat lang geleden? 2 jaar geleden ongeveer. 2. Godsamme. Ja. Kijk, aan de ene kant is dat natuurlijk hartstikke leuk. Dat ze een zoon van 14 is, die dan al weet wat hij wil. Hè? Oh, lekker, top, dat is wel. Dat is als elderziende natuurlijk een zurk minder. Aan de andere kant, net als tegen ook ze is, probeer ze hem door ook een beetje in te adviseren. Zo van, jong, let op. Ja? Tuurlijk.
zegt, het is altijd werken en bikkelhard. Ja, nee, maar ook wat wel Ja. werk en privé. Ja, dat ook. Want hij had dat natuurlijk Ja, ook dat van snapt hij niet natuurlijk. Hij zit in een hele andere fase nu. Ik wil... Dus ik zeg, ik wil eens met die vrouw ook wel eens samen zijn. Op het weekend dan begint het te lachen. En een flauwekul. Laat me maar lekker een eiken bakken. Ja. Bij wijze van spreken. Ja. Stort je dan ook, ja, maar ik zei zo huishoudelijke dingen net, hè? Toen ik vroeg van wat doet je dan samen? Doet je ook wel eens samen koken dan? Ja. Hè, want hij wil kok weer, hè? Maar hij kookt er al. Ja, dat vind ik hartstikke leuk. Ik heb toen zo'n ei, weet je wel. Gewoon Oh, geen, ja, geen ja, merk ja. nemen, maar... Ja, En dan doen we door samen op koken. dat is slow cooking, hè? Eigenlijk toch? Ja, of ook niet? kids grillen, bakken, alles, stoven. Dat is fantastisch. En dan zorg ik voor een winkel erbij of zo? Ja, voor mij niet, voor hem, hè. Hij drinkt cola light. Ja. Ja. Tot slot, bist ik nou ook de... wat voor een klant bist ik als ik op een terras zit en het gaat om de wien bij het eten of de wien als voor het eten of de wien zonder eten of de tas koffie no of zo. Bist ik dan immers een eerlijke mening geef of zit ik ook gewoon altijd van heeft het gesmaakt? Ja, lekker. Nee, als het echt noem ze, reden tot... Tot klagen? Nou, klagen wil ik niet zeggen, maar tot verbetering kunnen opleveren, dan vertel ik dat wel, ja. Want het is altijd zo in horeca, iedereen zegt altijd, het is prima, was lekker. Ook als het niet zo is, en dan lopen ze weg en dan komt Juist. er negatieve reclame. Daar leren ze ook niks Nee, van, hè? precies. Moest wel duidelijk dat ze gaat met kens. Maar Ja. hoe dik komt het voor dat ik op een terras zit met een glas wien, wat dan de huiswijn is of whatever, en Niet te niet drinken te is. zoepen? Komt dat voor? Nou ja, in Limburg iets minder. Ja, echt hoor, ja? Nou ja, we zijn wel iets verder in het waarderen van lekker eten, drinken en dat, ja. Dus de Maar dan kunnen ze ook vaak ook wel eens, vooral waar een bierbrouwerij de wijn levert. En dan zeg ik, ja, schoenmaker blijf bij je leest. Dat moest ze niet doen. En dat is ook vaak ook iets minder van kwaliteit. Helaas. Ik ben eerlijk. Ja, nee, jouw geer, daar hadden we van. Eerlijk en wanneer oprecht. kom ik op televisie? Al betekent dat we dit doet mogen zenden. Zou Bram dat leuk vinden? Dat zou ik dan wel leuk vinden. Ja? Ja.